Hallo lieve kijkers, leuk dat jullie weer kijken naar mijn YouTube-filmpje. Ik heb een paar dagen heb ik niks gepost, omdat ik wat dagjes weg was met familie en ik was ik nam me hier druk met andere dingen, maar ik ga vanaf nu ga ik weer, ik ga zoveel mogelijk proberen te posten. Binnenkort komt er ook een filmpje online over het weekend met familie. En ik heb een jongen begeleid naar, afgelopen weekend heb ik een jongen begeleid op zijn wedstrijd. En daar ga ik ook heel snel wat over posten. En dat komt allemaal komt er deze week uit. En dit filmpje gaat over het eten. Ik heb er ook een stukje over geschreven. Want als mensen mij in de sportschool zien, dan zeggen ze soms zeggen ze ook gewoon: ja, eet je ooit wel eens wat slechts? Of ga je ooit wel eens uit eten? Neem jij wel eens een patatje? En dan denk ik: tuurlijk eet ik wel wat slechts. Tuurlijk neem ik wel eens een patatje. Het is belangrijk dat je ook wel eens, als je lichaam ernaar vraagt, is het belangrijk dat je het ook wel eens geeft aan je lichaam. En dat je lichaam wat rust geeft en dat je hoofd ook wat rust geeft. Bijvoorbeeld als ik mijn wedstrijdvoorbereiding doe, ga ik bijvoorbeeld elke week ga ik uit eten. En dan neem ik bijvoorbeeld, meestal neem ik wel wat gezonds, neem ik bijvoorbeeld een biefstukje met soms ook wat frietjes of soms neem ik meestal gaan we sushi eten, dat is eigenlijk mijn meest voorkomende cheat. Dus ja, ik weet als ik dat niet doe, dat die 12 weken worden echt super zwaar. En als ik gewoon elke week uit eten ga, tot en met 4 weken van voor mijn wedstrijd, dan ben ik gewoon goed droog. En hoeft het helemaal niet, je doelstelling hoeft het in de weg te staan om uit eten te gaan. Dus ja, vergeet niet mijn stukje te lezen. Die staat op mijn website. En kijk verder naar dit filmpje, want ik ga je een leuk stukje laten zien dat ik uit eten ga. En eet wat de fuck ik maar wil. Bam, en ik blijf droog. Kijk, een van de redenen dat ik zoveel ben gaan fitnessen, is hoe meer je traint, hoe meer je mag eten en hoe goed je nog gewoon droog blijft. We gaan even het eten vloggen. Was er niet met uitjes en zo? Nee, ik heb nu met truffel. Oh. Lekker. En kijk eens wat een zwangere vrouw neemt: een hele koe. Jij mag van mij wel, maar. Bij mij zo'n simpel pleegje. Deze is helemaal de wacht. En hij heeft een klein stukje. Echt waar? Kijk eens wat de vrouw eet en wat de man eet. Ik proef het even. Helemaal gek. Ik eet als de vrouwen niet meer willen. Nou, dit is dus ons eten voor moederdag. Oh. Dat is een flinke cheat. Allemaal voor mij. Allemaal voor mij. Ik moet er nog van groeien. Ik heb allemaal op het oog. Nou, zo bulk ik dus. Moet het dat zijn? Zal ik jou even verwennen? Nu heb ik wat op. Fijne moederdag. Ja. Hij is in de truffel deze. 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 Wat wil je wat zeggen voor de camera? Eet smakelijk. Ja, eet smakelijk. Ja? Ja. Neem jij? Ja, wij gaan van het beginnen zonder jou. Oh shit, kijk. Ik heel hard trainen. Eigenlijk was dit alleen voor mij, maar oké, ik deel. We helpen. Voor deze keer. Dit is mijn plan. Ja, dat komt nog, jongen. Bram wil ook wat zeggen? Hè? Bram wil ook wat zeggen? Plank. Hoor je dat? Ja, dat komt nog. Oh jij. Iedereen krijgt zijn eigen plank. Iedereen krijgt zijn eigen plank. Ah, dat zit wel. Kijk dit dan. Er zit wel fruit tussen, mijn hoorn. Kijk maar. Oh, er zit ook gezonde dingen tussen, hoor ik. Maar die ga ik niet nemen dit keer. Oké. Ik doe er geen